Hallo, welkom bij Kikker TV. Ik neem jullie mee naar de Visio. Mooi Amber, hoe is het? Waarom gaan kindjes naar de Visio? Kindjes gaan naar de Visio, die komen bij mij eigenlijk om dingetjes te leren die niet zo goed gaan. Wat doen ze dan allemaal? Ze komen hier oefeningetjes doen, bijvoorbeeld voor de vingers of voor de benen, voor de armen. Alle dingetjes die niet lukken, daar help ik ze eigenlijk bij. Totdat ze wel lukken. My ticket for the long way round, 2 bottles of whiskey for the way, and I sure would like some sweet company, and I'm leaving tomorrow. What do you say? 6, goed opstijgen. 7, 8. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. You're gonna miss me everywhere. Oh. Ben je klaar voor? Ja. Ligt er over, stijf maar op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waarom ben je kindervisio geworden en vind je het leuk? Ik ben kindervisio geworden omdat ik het heel leuk vind om met kindjes te werken. Kindjes zoals jij. Ik vind het hartstikke leuk, want kindjes zeggen altijd wat ze wel kunnen. En dat is hetzelfde bij jou. Jij zegt altijd van, kijk wat ik nu weer kan. Toch? Ja. Ja, en daarom vind ik het hartstikke leuk om te doen. Oké, we gaan eens kijken hoe lang jij kan schrijven zonder dat je moe bent. Goed? Ja. Ben je er klaar voor? Start maar. Is het ook moeilijk? Het is niet heel moeilijk, wel veel nadenken. Maar de kindjes doen het allemaal zelf. Ik help ze alleen. Zit je goed rechtop? En waar is deze hand? Meestal oefen ik in deze zaal. Maar er is ook nog een benedenzaal waar we oefenen. En dat wil ik jullie laten zien. Ga je mee? Ta-ta-da-da, hier is het. Kom, dan gaan we naar binnen. Nu ben ik echt moe. Goed gewerkt. Zo, ik ben klaar. Ik hoop dat jullie het leuk vonden.